Het zijn harde dagen voor Caroline Genee en met uitbreiding voor haar hele partij, de SPA. Schandalen en schandaaltjes. En nu nog de uitgelekte mail waarin de politieke uitschakeling van Frank van den Broeke tot in de puntjes werd voorbereid. Oersocialist Louis Tobak is hard met zijn verdict. Goedemiddag, Louis Tobak. Ook zo verschoten toen hij de straffe mail zag van de intimus van Caroline Genee met scherpe woorden voor Frank van den Broeke, Freya van den Bossen onder meer. Wel, je verschiet op mijn leeftijd en met mijn ervaring van niet veel meer, maar hier was het toch nog even slikken, ja. Ja, inderdaad. Veel misprijzen. Professor De Vos zegt, het was een harde mail, arrogante mail. Het was kil. Dit is geen gezellig socialisme. Maar dat zijn allemaal modewoorden. Het gezellige socialisme en zo, Steve, zal het mij niet kwalijk nemen. Maar nee, mijn eerste reactie is dan, hoe kun je nu zo dom en dwaas zijn van dergelijke dingen op papier te zetten, dat te mailen aan iemand en dan er nog een andere te vinden die dwaas genoeg is van daar rond te mailen, al is het maar naar drie. Ja, dus dat is onbegrijpelijk. En dat geeft aan, en daar kom ik wel overeen met wat De Vos zegt, dat geeft aan dat men zich zo'n beetje buiten en boven de wereld verheven of staande acht. En dat men denkt dat men zich alles kan permitteren. Hè. Dus, ja, want tenslotte is dat iemand die totaal, ik ga er geen tijd aan verliezen hier nu, maar die totaal met de partij niks te maken heeft. Dat is een lid, punt. Afgelopen. Dat hij een intimus is van de voorzitter, dat is zijn zaak en haar zaak. Maar dat hij zich zulke dingen veroorlooft. Het is belachelijk van dat op papier. Je moet dus een ezel zijn om zoiets op papier te zetten. Want dat bewijst dat je dus heel veel diploma's kunt hebben, heel briljant zijn in zekere sectoren en toch aardsdom. Maar het gaat om een uitprint die op een bureau is blijven liggen, die meegekrist is door iemand. Ja, er zit een verrader op het hoofdkwartier. Maar er zitten mensen die sinds de moeilijkheden met Frank en de vorming van de regering die rekeningen aan het presenteren zijn. En daar zouden beter de militanten die daar intuinen in die valstrikken en in die kleine smeerlapperij, zoals ik ze ergens heb genoemd, zich beter rekenschap geven van wat de ware bedoelingen zijn van diegenen die zoiets ronddelen. Het contract met Flak Konings, ik heb het nooit gezien, maar het zal wel al minstens 5 jaar bestaan. Hè? Dus 6 jaar zelfs dat het bestaat. Waarom komt iemand, en ik weet wie, hè, in dit geval, maar waarom komt iemand daar nu mee buiten? Om een rekening te presenteren aan anderen. Stuurt men zo een mail naar de pers die daar natuurlijk gebruik van maakt? Ik kan dat de journalisten niet kwalijk nemen. Hè? Integendeel, dat is hun stijl. Maar waarom stuurt iemand zoiets rond? Ja, niet met goede bedoelingen. Maar was Frank van den Broeke niet beter minister gebleven? Dan waren die problemen maar niet geweest. Dat is nu het. Enfin, ik ben blij dat ik de gelegenheid heb om eens te zeggen waar dat op staat. Hè? Men is de hele tijd bezig over het karakter van Frank. Ik weet al bijna 30 jaar dat Frank het moeilijk karakter heeft, dat hij onhebbelijk kan zijn, dat hij koppig kan zijn, maar ik weet ook dat hij buitengewoon verstandig is. Ja, en het over het algemeen beter weet dan de anderen. Ook in de echte zin van het woord, beter weet dan de anderen. Maar daar zit het probleem niet. Voor wie zijn geschiedenis een beetje kent, voor wie bepaalde artikels die wat dieper groeven aandachtig heeft gelezen. Ja, waarom kon hij geen minister blijven? Voor de doodeenvoudige reden, hij heeft in de afgelopen 5 jaar tot 4 maal toe zijn ontslag aangeboden. 2 keer schriftelijk. 1 keer in volle partijbureau, zodanig dat het 's middags op uw radio was, ten andere. Hè. En een aantal keren en petit comité aan de ene en de andere. Ja.
heeft hem telkens opnieuw met ontslag geschreven, met ontslag gedreigd, in volle bureau ontslag genomen. De werkelijkheid is dat hij niet meer op dezelfde lijn zat dan de rest van dat partijbureau. Hoe kun je dan de uitvoerder zijn van de overtuigingen van een groep waar je niet meer mee overeenkomt? Ja? En dus daar doe ik nu de positieve oproep. Hè. Men had dat moeten uitpraten. Men moet dat nog altijd uitpraten. Indien men dat wil uitpraten en hij zelf is daartoe bereid. Ja? Indien hij daartoe bereid is, ben ik aan het zeggen. Ja? Indien hij dat nog de moeite vindt om dat te doen. Goed, doe dat dan, maar kom dan overeen over de communautaire lijn die je gaat volgen, over de sociaal-economische lijn die je gaat volgen. Kom dan overeen, enfin, mijn meningsverschil met hem, maar ik heb ook de gelegenheid niet gehad om het met hem uit te praten, was dat ik vind helemaal niet dat Vlaanderen goed bestuurd is de laatste jaren. Maar hij vond dat dan altijd een soort persoonlijke aanval op hem. Die mail was van een intimus van Caroline Genet. De linkervleugel, Erik de Bruin, zegt, zij kan niet aanblijven. Kan Caroline Genet aanblijven? Maar natuurlijk kan Caroline Genet aanblijven. Ik zou zelfs durven zeggen dat ze moet aanblijven. De partij kan zich op dit ogenblik geen crisis rond het voorzitterschap veroorloven. En ik voeg daaraan toe, en ik meen te weten dat John Crombie, dat hij daar straks ook al gezegd heeft, iedereen was akkoord dat ze de onderhandelingen heel goed heeft gevoerd en tot een goed einde heeft gebracht. Iedereen was akkoord dat ze de campagne in de moeilijke omstandigheden, wat haar persoonlijk betreft in Mechelen en in het algemeen, tot een beter einde heeft gebracht dan iedereen kon verwachten. Je kunt je dus nu niet veroorloven van dat gevecht aan te gaan. En ik zeg bij deze aan de militanten, hè, maak dan misbruik van deze tribune, om te zeggen aan de militanten, weet nu dat diegenen die in de komende dagen nog van alles laten lekken, en het zou mij verbazen dat er niks meer tevoorschijn komt, dat diegenen die nog van alles laten lekken, fake of echt, die menen het niet goed met u. Dat is één. En ten tweede, diegenen die dat aanstoken, ja, die hopen op een chaos waar dat ze zelf niet mee weten hoe dat ze eruit komen. Hè. Moet er dus, dan niemand zijn verantwoordelijkheid nemen voor de media? Ja, maar dat is iets anders. De voorzitter moet orde scheppen in haar entourage. Ja, dus dat ligt aan haar. Ik heb daar geen raad in te geven, tenzij deze. De voorzitter moet orde scheppen in haar entourage. Hoe? Wel, het hoe is aan haar. Maar dat het niet verder kan met mensen die dergelijke mails opstellen en die dus niet eens voelen wat er in die partij aan die basis, maar zelfs aan die top tussen de anderen die mee die partij uitmaken, leeft en die vinden dat ze die door de goot kunnen sleuren tegen 500 per uur. Ja, dat moet stoppen. En dan de dwazen die dat dan bovendien beginnen rondmailen en het bovendien laten rondslingeren. Ja, die kunnen dan ook misschien veel diploma's en ervaring hebben, maar ze zijn alleszins niet geschikt om haar dagelijks te begeleiden in wat ze moet doen. Moet er ontslagen vallen in haar antwoord? Ik ben hier de scherprechter niet, ik ben de groot inquisiteur ook niet. Ik zeg wat er nodig is, opdat de partij zou klaar zijn voor 2011, dat komt kort bij, vandaag maakt, en daar zou men beter over denken. De regering is bezig met een begroting te maken, blijkbaar alsof het een fluitje van een cent is. Hè. Wat betekent dat? Dat betekent dat de echte beslissingen over sociale zekerheid, over de sociale economie, over sociale en economische aangelegenheden, over de begroting, dat die na 2011 zullen vallen. Wel, ik zeg ook aan die gemeenteraadsverkiezingen voorbereiden, 2012 is kort bij. Je kunt je dus op dit ogenblik in de partij geen chaos veroorloven. En diegenen die haar dat vergiftigd geschenk hebben aangeboden in 2007, hè, moeten dan nu ook maar hun verantwoordelijkheid nemen en zorgen dat ze dat tot een goed einde kan brengen. Dank u voor het interview.